Welkom bij het weerbericht van Weerplaza.nl, bedoeld voor de zeilsport. Hij is opgesteld op vrijdag. We hebben vrij wisselvallig zomerweer, dat betekent een afwisseling van wolken, zon en buien. En dat heeft allemaal te maken met een lage drukgebied boven de Britse eilanden, dat dit weekend geleidelijk naar Scandinavië wegtrekt. Over het algemeen hebben we veel wind op de zaterdag nog. Met een vrij stevige Zuidwestenwindkracht 4 tot 5 en boven volle zee zelfs windkracht 6. Maar zondag neemt de invloed van de hoge druk toe en neemt de wind dus af. Zaterdag over het algemeen goede zeilcondities, overal groene symbolen. Als we verder in detail gaan kijken, in het zuidwestelijk kustgebied een vrij krachtige, boven volle zee zelfs krachtige wind. Windkracht 5 tot 6, dat betekent 17 tot 22 knopen. In het noordelijke kustgebied is het allemaal net ietsje minder 18 tot 20 knopen en op de Friese meren een volle windkracht 4 12 tot 14 knopen. Het weerbeeld daarbij over het algemeen buien met zelfs kans op onweer. Op de zondag ook nog kans op een bui, maar het zijn er wel een stuk minder. Vooral later op de dag schijnt de zon behoorlijk. De wind dus duidelijk afgenomen. Windkracht 4, misschien op volle zee nog een krachtje 5. 10 tot 15 knopen over het algemeen. En verder landinwaarts is het met 7 tot 8 knopen wel bekeken. Desondanks zijn de zeilomstandigheden nog over het algemeen goed te noemen. Vandaar de groene symbolen op de kaart. Ik ben Ben Langkamp van weerplaza.nl.